Zeeuws-Vlamingen zien er als een berg tegenop als een deel van de Westerschelde-tunnel straks 4 maanden dicht gaat. Heel mijn familie woont wel daar. Dus je voelt je eigenlijk toch wel een beetje dat je 4 maanden eigenlijk niet meer zo lekker naar de familie toe kan. Laten we zo zeggen, dan zijn we weer helemaal geïsoleerd. Hè? En verder in deze Zeeland nu. Hoe krijgen we ze aan de vis en de schelpdieren? En wethouder Frank van Hullen houdt ermee op. Goedenavond. Zeeuws-Vlamingen die vaak door de Westerschelde-tunnel moeten, reageren geschrokken. Nu duidelijk wordt wat de reparatie van de scheur in de Oostbuis, die van Terneuzen richting Borselen, voor hen gaat betekenen. Wat als je in Goes of in Vlissingen werkt? En wat als je familie op Walcheren woont? Kortom, hoe moet dat straks? Alle woon-werkverkeer, ja, dat is toch dramatisch. Daar moet je toch niet aan denken dat je misschien 1,5 uur per dag extra moet gaan rijden. Het wordt wel een dingetje, ja. Het wordt eigenlijk een drama, denk ik. Wij hebben nu eindelijk een verbinding gewoon naar Nederland toe. En dan moet er weer een stuk dicht. Dat deze scheur de boosdoener is, dat is inmiddels bekend. De Oostbuis gaat volgend jaar 4 maanden dicht. En de vraag is nu, wat gaat er gebeuren met de Westbuis? Wordt het om het uur blokrijden of moeten de Zeeuws-Vlamingen omrijden via Antwerpen? Blokrijden, ja, tuurlijk. Want dan moeten wij helemaal over Antwerpen. Nou, dat is dus 50, 60 kilometer om. Kom. Ja, dat wordt enorme wachttijden, denk ik. Ik denk dat het beter is dat we heen over Antwerpen en dan terug nog gewoon via de tunnel kunnen. Provincie Zeeland moet dus kiezen tussen 2 scenario's. Maar wat de Zeeuws-Vlamingen bezighoudt, zijn vooral de alledaagse dingen. Heel mijn familie woont wel daar. Dus je voelt je eigenlijk toch wel een beetje dat je 4 maanden eigenlijk niet meer zo lekker naar de familie toe kan. Ik heb mijn kinderen in Alkmaar, Breda, Arnhem wonen en Amersfoort mijn familie. Dus ik ben ongeveer 1 keer per week wel op pad. Laten we zo zeggen, dan zijn we weer helemaal geïsoleerd. Hè? We hebben ook een bedrijf, we moeten ook goederen afleveren aan de andere kant van de tunnel. Dus ja, het gaat behoorlijk impact hebben, ja. Net als deze mensen spreekt ook het bedrijfsleven zich uit. En zij hebben een overduidelijke voorkeur voor het blokrijden. De andere optie is namelijk dat alle goederen via Antwerpen worden geleverd. En ja, dat kost tijd en tijd is geld. Dus nee, het lijkt er niet op dat iemand zit te wachten op die 4 maanden zonder Oostbuis. Maar ja. Aan de andere kant, zo'n tunnel moet ook gemaakt worden. Ik heb ook, als ik de oplossing had, ik kan hier klagen. Maar als ik de oplossing zou hebben, dan zou ik het wel zeggen. In maart neemt de provincie Zeeland een besluit over wat er met het verkeer in de Westbuis gaat gebeuren. De toekomst van de vis- en schaaldierensector staat onder druk. Er wordt minder gevangen en vooral de jeugd eet ook minder vis- en schaaldieren. En daarom is de sector op zoek naar oplossingen. En dat hopen ze gevonden te hebben met het oprichten van SeaNext. 2 dagen lang komen allerlei bedrijven die met vis- en schelpdieren te maken hebben samen in Goes. Van Franse oesterkwekers en scheepsbouwers tot Zeeuwse machinebedrijven. Ze staan allemaal op de 9e internationale schelpdierconferentie. De helft van de conferentie is gewijd aan de SeaNext. 9 partijen uit de branche hebben de handen ineengeslagen. Ze willen meer aandacht voor de positieve kanten van voedsel uit de zee. We zien gewoon een dalende visconsumptie bij alle generaties. Maar juist bij de jonge consument gaat die het hardst. We weten ook dat deze consument anders eet, andere keuzes maakt en op een andere manier naar voedsel kijkt. En daarin soms ook nog wel vragen heeft van past seafood? Is dat nog een verantwoorde keuze voor mijzelf, voor mijn lichaam, gezondheid, maar ook met de oog op de wereld? Het is de grote uitdaging voor veel sectoren. Hoe bereik ik de jeugd? Want ze weten weinig van vis- en schelpdieren en ze kopen ze niet. Hoe wil SeaNext dat verbeteren? Dat zit er vooral in proeven. Dat zie je ook terug in het onderzoek. 65% wijst seafood af op smaak. Maar het is ook de hoofdreden om het wel te consumeren. Dus ik denk dat we ze moeten helpen om een drempel over te gaan en te zorgen dat seafood vaker wordt gegeten. Verslaggever Erik Ron in Goes. Ja, die staat nog bij die schelpdierconferentie. Erik, we hoorden net over de problemen van de sector. Maar ja, die zitten toch niet alleen in het lastig bereiken van jongeren, toch? Nee, zeer zeker. En dat is ook de reden
dat we bij Omroep Zeeland de afgelopen jaren regelmatig hebben bericht over die sterfte in die Oosterschelde. Denk maar bijvoorbeeld aan de kreeft die nauwelijks meer wordt gevangen. Mosselen, massale sterfte. Vis uit de Noordzee wordt ook steeds een moeilijker verhaal. Allerlei onderwerpen die hier op de conferentie zijn besproken en die toch wel voor enige zorgen zorgt. Maar je had het over die sterfte bijvoorbeeld onder die kreeft. Daar loopt een onderzoek na, een groot onderzoek. Is daar nog iets over gezegd vandaag? Ja, uiteraard is dat ook langsgekomen in een van de workshops, in een van de lezingen. Het onderzoek behelst zo'n 4 jaar. Er is nu een jaar achter de rug. En de eerste bevindingen die zijn vandaag gepresenteerd tijdens de conferentie. En de conclusie luidt: ze weten het eigenlijk gewoon nog niet. Ze hebben wel enig idee. Ze denken dat de oorzaak een combinatie is van verschillende factoren. Maar zeker weten doen ze het niet. Maar ze hebben nog 3 jaar, dus hopelijk levert dat wat op. Nou was het een tweedaagse schelpdierconferentie daar in Goes. En zo te zien, achter jou is het inmiddels wel zo'n beetje klaar. Een uurtje geleden was het officiële gedeelte afgelopen. Er is nu nog een gezellige nazit. Er kan wat geborreld worden. Er kan nog wat worden nagepraat. En dan gaat iedereen weer naar huis. En omdat het een internationale conferentie is, zijn er ook mensen uit Denemarken, Portugal, Ierland, zelfs Griekenland. Ja, en voor die mensen, die zijn voorlopig nog niet thuis. Erik Holm in Goes, dankjewel. In verschillende gemeenten in Zeeland is tijdens de jaarwisseling voor vele duizenden euro's aan schade aangericht. Gemeenten zijn 3 weken na oud en nieuw nog altijd bezig alle schade in kaart te brengen. Ook omdat gemeentemedewerkers veel tijd kwijt waren aan de gladheidsbestrijding. Maar uit eerste resultaten springt vooral de gemeente Rijmerswaal er negatief uit. Want ondanks een campagne op social media is het schadebedrag daar verdubbeld ten opzichte van vorig jaar, van 30 naar 60.000 euro. In een aantal andere Zeeuwse gemeenten ging het schadebedrag juist omlaag, zeggen de eerste cijfers. Nog meer blessureleed bij voetbalclub Hoek in de tweede divisie. Verdediger Wout den Engelsman is 3 tot 4 weken uitgeschakeld door beschadigde enkelbanden. Nadat hij vorig weekend tijdens een wedstrijd een flinke schop kreeg. Het is de tweede speler in korte tijd die eruit ligt door een blessure. Want vorige week werd bekend dat ook aanvaller Silvio Hagen 4 tot 8 weken uit de roulatie is. Morgen speelt Hoek tegen Spakenburg. De Groenlandse walviskaak, die 275 jaar aan de gevel van de Kampveerse Toren hing in Veren, is vanmiddag weggehaald voor restauratie. Na een eerdere opknapbeurt 6 jaar geleden werd gedacht dat de kaak er weer eeuwen tegenaan kon. Maar het Zeeuwse weer blijkt hem nu toch parten te spelen. De kaak is al buiten vanaf 1620. Is wel gerestaureerd een paar keer, maar is nu zo poreus geworden dat het verstandiger is om hem af te halen. Dat betekent niet dat de gevel van de Kampveerse Toren helemaal leeg blijft. We gaan een 3D-scan maken en dan printen we een nieuw bot. Exact hetzelfde. Gaan hem kleuren, gaan hem laten zien zoals hij nu is. En dan wordt hij hier weer opgehangen. Het originele 17e eeuwse bot krijgt na de restauratie een droog onderkomen in de Grote Kerk. In bestuurlijk Zeeland is hij een vaste waarde, wethouder Frank van Hulle van de gemeente Terneuzen. Voor zijn partij Top Gemeentebelangen is hij al 20 jaar wethouder, maar daaraan komt een eind, want hij is 67 en gaat met pensioen. Tijd om met hem terug te blikken en vooruit te blikken. Nu, in dit seizoen, ziet het er wat kaal uit. Maar in de zomer staan er tegenwoordig volop campers aan de rand van Sas van Gent. Het symboliseert volgens vertrekkend wethouder Frank van Hulle de transformatie van een industriestadje naar een aantrekkelijke woonplaats. Ik ga het eerlijk zeggen, ik ben een enorme Sas van Gent fan, dat weet u. Maar dat ik echt als toeristische attractie zou gaan dienen, dat camperaars van heinde en ver hier zouden komen staan om te genieten van het kanaal, om te genieten van het kanaaleiland, eigenlijk gewoon de aantrekkelijkheid van Sas van Gent, had ik nooit kunnen bedenken. Als ras-echte Sassenaar was Van Hulle de afgelopen 20 jaar naast zijn portefeuille ook wijkwethouder van zijn woonplaats. Hij was destijds fel tegenstander van de gemeentelijke herindeling, waarbij de zelfstandige gemeenten Sas van Gent en Axel bij het grotere Terneuzen werden gevoegd. We hebben het op de allerlaatste dag tegen geweest en ook altijd tegen gestemd. En dat was gewoon toch vanuit het sentiment, het hoeft niet groter. Samenwerking, dan kan je heel veel bereiken. Maar nu? Maar nu, ik moet heel eerlijk zeggen, de
Vele projecten die vaak ook toch wel heel erg duur zijn, om het zo te zeggen. Ja, die hadden we nooit kunnen doen in het oude SAS-Vergent. Want binnen de grote gemeente Terneuzen was er geld en kreeg SAS onder meer het multifunctionele centrum De Statie, het Industrieel Museum, die camperplaats en subsidie om de kerk om te bouwen tot een vershal en werkplekken. En nog steeds wordt er volop gebouwd. Maar nu is het tijd om het vizier weer te richten op de stad Terneuzen, die volgens Van Hulle de schakel is in het havengebied van Noord Seaport, dat van Vlissingen-Oost tot aan Gent loopt. Misschien is dat wel Zeeuws-Vlaanderen eigen, een beetje dat Calimero-idee van de grote jongens aan de overkant of nog verder in Nederland. Terwijl wij hoeven daar niet naar te kijken, wij hebben zelf voldoende om te laten zien wat we kunnen. Nou ja, die hele kanaalzone, als je bekijkt wat voor impact dat heeft op de Nederlandse economie, dat onderschatten wij gewoon. En ik vind dat tijd wordt dat we gewoon even met de borst vooruit laten zien, hier gebeurt het. En we hebben die sluis, de entree van binnenkort de route naar Parijs. Ja, dat zijn allemaal dingen dat is geen kleinigheidje. De binnenstad van Terneuzen heeft te maken met grote leegstand en ziet er desolaat uit. Niet echt een visitekaartje als je de kern van een groot gebied wil zijn. Maar daar zullen wij nooit nummer 1 worden. Dat lukt niet. We zijn geen Middelburg, het Anton Pieckstadje, dat zijn wij niet. We zijn een wat meer robuuste stad. Dus daar zijn winkels wel nodig. Maar ze zullen niet de hoofdmoot zijn van de aantrekkingskracht van onze stad. De gemeenteraadsverkiezingen zijn 18 maart. En tot er een nieuw college is, blijft Frank van Hulle wethouder. De dag begon net als gisteren droog, maar gaandeweg kwamen er toch wat kleine regenbuien voorbij. De maximumtemperatuur vandaag was in Zeeland zacht, 8 à 9 graden. En morgen begint bewolkt, daarna is er vooral 's middags wat zon, maxima dan rond de 7 graden, bij een matige zuidoostenwind. En zondag is kouder, ongeveer 4 graden, maar dan wel met mooie zonnige perioden. En ook begin volgende week begint droog, daarna regenachtiger. En er zijn natuurlijk nog meer verhalen uit Zeeland. En die zijn te vinden op onze radio, maar ook op onze site, app en social media kanalen. Daar meer over de halve marathon van Katzand aanstaande zondag. Benieuwd of het parcoursrecord dat al 33 jaar staat eindelijk wordt gebroken. En tot zover deze Zeeland nu. Morgen om 6 uur weer een nieuwe met het weekoverzicht dan meteen erachteraan. Dus graag tot morgen en nu alvast een fijn weekend.